Dames en heren, we gaan vandaag dag 4 naar de Tilburgse kermis. Jullie wisten het al van de vorige video natuurlijk. Robbie wou het eigenlijk niet verklappen, een beetje geheim houden, maar jullie wisten het natuurlijk al lang. Dus dachten jullie gewoon een beetje in de zeik te nemen, maar dat is niet zo, toch? Ga naar de bushalte. Zie je het? Je probeert het nog steeds, hè? Waarom? Ja, we gaan wel naar de bus. Nou, oké, ze hebben wel gelijk. We gaan naar de bushalte en dan gaan we naar de trein. En vanuit de trein gaan we weer naar een trein. Heb ik dat goed? Ja. Oké. En dan duurt het wel even, duurt wel een uur of anderhalf of twee of zo, ik weet het niet. In ieder geval, en dadelijk gaan jullie kijken hoe we die gekke gasten ontmoeten. Ik ga ook even nog wat eten halen. Op rotte met die camera. Daar zijn we weer. En alleen Gio staat hier te wachten op Tilburg Centraal. En er is niemand. Kijk je wel, ja? Al die oude mensen, ga weg, ga weg. Rechts. Rechts, verder naar rechts. Oh, niet te missen. Niet te missen, kijk niet. Robin. Ik sta eigenlijk op 80 kilometer afstand, maar dat weet ik echt, hè? Kijk, ze lopen, de gangsters van Tilburg. Zo, heel de gang is compleet. Hallo. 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 Wegwezen met de camera. Hallo. En wie is dat nou? Hallo. Ken je hem nog van vorig jaar? Nee, ik ken hem niet. Nee, is Kenzo. Kenzo Kotsnek. Is nog steeds je naam Osnek 98? 1898. Oh, 1898. Tuurlijk. En nu Duco. Hoi. Hallo, hoe is het, Duco? Goed hoor. Ja? Heb je er zin in? Ja, best wel. Eerste keer. Eerste keer? Ja, ja. Voor een paar mensen is het de eerste keer. Dat is echt cool. Wat is het? Moet ik hem nou nog echt gaan vertellen ook? Ja, je moet het vertellen, want nu staat de camera op je gezicht. Laat het even zien. Joelle zegt, ja, waar moeten we heen? Dus ik zeg, ja, we kunnen het best als eerste naar Baron, want daar staat een 80 minuten wachtrij. Of hij is kapot. Ja, dat kan ook. Eerste attractie. Even kijken of die goed wordt gekeurd. Lekker achtbaantje, sowieso doen. En we komen aan bij een nieuwe attractie. een hele natte attractie, geloof ik. Het is de Rivercraft of zo. Hij gaat niet vallen, hè? Holy shit, die is echt hoog. Nou jongens, lekker. Genieten van die aardappelstengels. Lekker tussendoortje. En daar is toch wel echt een gigantisch hoge achtbaan. Niet normaal. Holy crap. Deze is echt groot. Ja. Gaat goed jongens? Nou, dat was een coole attractie, toch? Ja. We hebben genoten van de XXL Spinning Coaster. Heel je haar door de war van die achtbaan. Ja, heel mijn haar door. Wat een gek huis, Robin. Ik vind jullie niet top. Wil jij het filmen? Nee! Oh, fuck! Nee! Nee!
in de Freefall-toren. Hij was echt, ik stond helemaal te trillen, het was echt bizar. Ik wou ook niet naar beneden kijken, want het was gewoon zo hoog. Kijk hoe verdomd hoog. Jullie gingen niet, hè? We gingen niet, matjes. Matjes. Het was echt creepy. Als we wat later hadden gegaan, had het wel geweest, maar ik heb net McDonald's op. Ja, net McDonald's, dat is niet verstandig als de kibbelings eruit flikkeren. Ik niet hoor, mama, ik niet. In de achtbaan, we hebben bijna alle achtbanen gedaan voor deze kermis. En dit wordt een van de laatste, dat is gewoon de rollercoaster. Een paarse achtbaan. Niet heel bijzonder, maar wel leuk. Ik ben klein en heb ik het voordeel dat ik wel op kan. Oh, wie past er daar niet in? Oh, ik. Ja, natuurlijk. Lekker gezond doen. Heerlijk in de Mac. Robin, wat heb jij? Ik heb een Big Mac. Sorry mama. Lekker. Robin, gezond? Lekker? Lekker? Ja. Oh, mooi. Ik heb helaas niet het afscheid gefilmd. Maar ja, het was hartstikke leuk. Het was een hele leuke dag, gezellig. En ik geloof dat ik op mijn neus een beetje ben verbrand zoals je ziet. En Robin is ook verbrand hier en daar. Ja, aan mijn schouder. De schouder ook, kijk eens hier. Doet het pijn? Nee, eigenlijk niet. Nee, het doet nog geen pijn, maar dat komt daarna. Het brandt wel. Misschien even af de sun op doen, denk ik dan. Ja, dat is lekker. En het zit erop. En ik heb een record, misschien leuk om te weten, op mijn mobiel. Even kijken hoor. Ik weet niet of je het ziet, maar vandaag heb ik al 26.000 stappen en mijn record was op Pinkpop met 15.000 stappen. Ik weet het nog heel goed. En ook op Pinkpop was toevallig ook de dag wanneer ik dat Zoom, hoe heet dat programma? Kan je het ook downloaden voor je mobiel. Dus geen reclame of zo. Kijk hoor. Noomwalk, dus N-O-O-M. Hier staat die Noomwalk. En dat is een heel tof programma, want die telt dus zeg maar hoeveel stappen je zet op een dag.
En heb ik een record van 26.000 stappen. Ja, het was hartstikke leuk. Hele leuke dag gehad. We gaan vanavond lekker serie kijken. En ik zal jullie wel vertellen, zondag hebben we nog iets heel vets op de planning staan. Ik ga natuurlijk niet mijn camera meenemen waar we heen gaan precies. Maar wel gewoon onderweg gaan wat filmen. Dus ja, je moet toch even wachten op zondag. Robby, wil je nog wat zeggen over vandaag? Het was heel gezellig. Oké. Nou, duidelijk. Doei doei! Thuis kom je er inderdaad achter dat je verbrand bent. Ja, nou goed. Dus als je ergens heen gaat waar de zon schijnt, vergeet geen zonnebrand mee te nemen of af de sun in huis te hebben. Geef niet.